Dag mensen, vandaag even een ander soort video dan normaal. Ik zit hier met de heer P.E. Doviel. Misschien kan je zelf even vertellen wat er gebeurd is. Je had nogal een jong vriendje. Ja. En hij is wel ouder dan 18? Natuurlijk was hij al 18. Maanden. Nice, ik bedoel, ik sleep je achter een auto. Wat hebben jullie gedaan? Een natuurfilm bekeken. En even voor de kijkers, dat is natuurlijk een volledig legale film. Waarom zo'n jong vriendje? Als ze ouder zijn, dan zijn ze al door iedereen gebruikt, begrijp je? 12 kilo is net goed. Ik begrijp het. Des te dichter bij de nul. Hoe hebben jullie elkaar ontmoet? Op internet. En dan maak je een afspraak. Hoe ging dat verder? Ik moest ervoor betalen. En toen nam ik hem mee in mijn kofferbak. Ik zal je vriendje even aan de kijkers laten zien. Dan begrijpen ze het beter. Dit was een parodie. Er zijn namelijk echt mensen die pedofielen in bescherming nemen door medelijden op te wekken. Dat past niet in de voorbeeldfunctie die je hebt als YouTuber. Wanneer heb je nou een voorbeeldfunctie? Als je macht hebt over een groep mensen, bijvoorbeeld een leraar of politieagent. Of als mensen zo tegen je opkijken vanwege je kennis of beroemdheid dat ze alles klakloos van je aannemen. Zoals bijvoorbeeld het geval is bij grote YouTubers. Vooral kinderen zijn makkelijk te beïnvloeden. Zij zijn als fan namelijk bereid om alles voor een idool te doen. Als je als grote YouTuber met een vooral jong publiek onderwerpen gaat behandelen als pedofilie, dan verwacht ik 5 dingen. 1. Realiteit. Pedofielen krijgen vaak alle aandacht, maar in de realiteit gaan de meeste volwassenen normaal met kinderen om. Ze zijn zelf ouders, werken beroepsmatig met kinderen of gaan op een andere manier sociaal met kinderen om. Slechts een klein gedeelte van de volwassenen is pedofiel. We moeten voorkomen dat alle volwassenen als pedofielen worden aangezien. Anders kunnen kinderen nooit meer normaal met volwassenen omgaan. Maar dat wordt helaas vaak vergeten. 2. Voorlichting. Objectieve voorlichting geven is noodzakelijk als we willen voorkomen dat kinderen in handen vallen van pedofielen. Maar dat zie ik al die sensatiekanalen nooit doen. Kleed je nooit uit voor de webcam. Geef nooit persoonlijke gegevens. Spreek nooit zomaar af met iemand van het internet. Vraag altijd toestemming aan je ouders als iemand iets van je wilt. En blokkeer mensen meteen als ze raar gaan lopen doen. 3. Geen medelijden. Door medelijden op te wekken leiden pedofielen en hun vriendjes de aandacht af van een verschrikkelijke misdaad. Ze komen altijd aan met zijn slechte jeugd. Wat een bullshit. Ik heb zelf ook een slechte jeugd gehad, maar nog nooit aan de drank, de drugs en de kinderen gezeten. Ook komen ze altijd aan met spijt. Maar ze hebben eigenlijk alleen maar spijt van het feit dat ze gepakt zijn en gestraft gaan worden. Kinderen krijgen hierdoor medelijden en gaan de pedofiel juist steunen. Ze gaan hem geld geven of misschien zelfs op zijn kanaal abonneren. Dat kan toch nooit de bedoeling zijn? 4. Geen willekeur. Iemand met een voorbeeldfunctie kan niet te selectief zijn. Hij hoort eerder objectief en neutraal te zijn. Waarom wordt de ene pedofiel wel openbaar gemaakt, terwijl de ander in de anonimiteit mag blijven? Waarom wordt iemand die fake pranks maakt helemaal de grond ingetrapt, terwijl de pedofiel als zielig wordt neergezet? Mensen begrijpen dat niet. Natuurlijk kan je dat goed praten en met een heleboel blabla gaan lopen rechtvaardigen, maar het blijft een vreemde zaak. 5. Niet goed praten. Mensen zijn heel erg geneigd om hun standpunt goed te praten met allerlei irrelevante details. Zo zeggen ze dat er geen sprake kan zijn van pedofilie als het kind ouder is dan 12. Dan moet je praten over efebofilie. Ook komen ze zeggen dat je juridisch gezien niks fouts hebt gedaan als je alleen maar seksuele paraat hebt met kinderen. Maar het gaat hier niet om de juridische kant van het verhaal. Het gaat hier om een voorbeeldfunctie, om de morele kant. Het juridische verhaal hoort thuis bij de rechter. Dan moet zo'n pedofiel de gevangenis in. Maar dit gaat over YouTubers, over het gedrag en over de boodschap die YouTubers weergeven aan kinderen. YouTube is officieel voor 16 jaar en ouder. Jongere kinderen worden er gedoogd, maar we kunnen ze helaas niet beschermen tegen alle gevaren van het internet. Toch vind ik dat grote kanalen die zich vooral richten op de jongere doelgroep de morele plicht hebben om kinderen objectief voor te lichten. Dat doen ze helaas vaak niet, omdat ze op geld belust zijn. Sensatie, medelijden en zieligheid, dat verkoopt immers. Daar krijgen ze hun weergave van. Maar ik vind dat een slechte zaak. Hé man, waar blijven die abonnees nou? Dit was toch zielig genoeg? Die krijg je alleen maar als je een pedofiel bent. Ach zo.